Geweldig. Ik vind het geweldig. Op vrijdag 4 juni vond de tweede editie van Nationale Balkon Beweegdag plaats. Op meer dan 400 woonzorginstellingen door het gehele land werd er een sportieve, maar ook vooral een gezellige ochtend beleefd. Mieke kan bijna niet geloven wat ze hier ziet. Ik voel me helemaal happy. Het is shake op mijn benen, maar het is gelukt. Dit is natuurlijk een idee en geweldig. Het hele land doet mee. Hoe gek kan het lopen? De beentjes worden in Amstelveen ook vrolijk meegestrekt. De bewoners van de Dichtnauwhoeve spreken erg lovend over Mieke en de balkongym. Eigenlijk heb ik er maar een paar woorden voor. Een geweldig mens. Maar dat ze nou even voor mij als verrassing zegt van, ik heb een verrassing straks voor je hoor. Nou, wat heeft ze nou gedaan? Ik heb 30 jaar, 25 jaar hier op de Triangle gefilmd. En dan konden kinderen een stickie of een bandje kopen van hun schooltijd. En haar kinderen hebben er ook op gezeten. En hebben ze één klas uitgenodigd om de dansje mee te doen. Nou, contacten, bewegen, plezier maken, even uit je sleur komen. Want het is natuurlijk een rotjaar geweest. Het wordt nu allemaal wat versoepeld, maar fijn was het niet. En dan was je alweer aan het verheugen op de dag of de middag dat ze kwam. Ze had wel 2 koninklijke onderscheidingen mogen hebben, hoor. Echt. Daar was niks te veel geweest. Onder begeleiding van beweegcoach en voormalig judoka Dennis van der Geest werd het beweegfeest gevierd. Ik vind het een heel erg mooi doel. Ik werk wel vaker voor ouderen en ik vind dat hartstikke mooi om te zien als er dan dingen georganiseerd worden en je ziet ze met zoveel plezier, zie je ze vandaag meedoen. Balkongymnastiek is een trek. Een aantal weken geleden werden er masterclasses georganiseerd om zo echte balkonbeweegcoaches te worden. Onder het motto bewegen en plezier maken roept Mieke iedereen op dit dan ook te doen. Ga naar die gymles, ga naar de sportschool. Doe meer dan je misschien wel wil en kan. Met het succes van balkongym wordt nog vrolijk doorgegaan. Volgend jaar kunnen we dan ook weer een sportief feestje verwachten.